Welkom bij een nieuwe vlog. Je hoort vanuit de Westereen. En Romeo's Kebab die maken ooit reclame voor een zanger, Jelle Jitse. Dat is nou de nieuwe grote artiest uit de Westereen. Die komt hier dadelijk naar de kebab tentaal is. En dan zullen we even met hem praten over hoe het nog is met zijn muziekcarrière. Alleen rooien, alleen de knoflooksaus, verder geen saus. Kent u Jelle Jitse? Ja, dat ken ik wel, ja. Waar kent u Jelle Jitse van? Ja, hier vandaan. Die komt ook hier vaak. Even een broodje halen, even een praatje. Zo van, je bent mijn nummer 1. 1. Wie is uw nummer 1 dan? Mijn vrouw, ja. Ja? Ja. Ken je ook Jelle Jitse? Ja, Maar is dat dan de nieuwe ster? Want ik kom er net. Rising Ster. Wil je weer optreden met Jelle Jitse? Blijf nummer 1, hè. Oké, tot straks. Hoi. Hij komt eraan. Het zangfenomeen van de Westereen. Jij bent voor mij nummer 1. Oh oh, ik ben blij dat ik de jouwe mag zijn. Mijn nummer 1, nummer 1. Nummer 1. Ja, hij kent hem ook al. Ja. Je doet een famke en dat is voor mij nummer 1. Als u landelijk wil doorbreken, moeten we ook Nederlands spreken of niet? Ja, eigenlijk wel, maar dat moet ik naar een cursus volgen. Ja, dat oké. Ik ben zelf wel een beetje fan van Sint Hensela. Ja. Ja, nou ben je zelf ook wel een beetje, nou net helemaal zo vier, maar dan ben je wel aardig die kant op. En ja, dan zie je echt wel wat heger op eigenlijk. Ik zie dan echt wel praten naar Duitsstalige artiesten. Ja, en als hij zit, dan leeft het vol meer. Dan moesten ze eigenlijk in het Duits gaan zingen. Ja, dan maak ik mijn keuzes van. Ja, geluk dat Romeo die ruim maar ophingen. Dat is een groot ver van jou is. Ik ga me net niet om vreden. Nee, hè? Hartstikke mooi. Maar je was dus niet single, maar wat was voor vestzongen? Want ik neem aan dat je net altijd in je vestzongen. Nee. Van alles wat, maar sfeermuziek van Frans-Duits, André Hazes. Hard in de gaan, 1 maart, komt mijn nieuwe single uit. En dan, jij wel meer van mij. Dankjewel, Jelle Jitse. Nummer 1. Dankjewel voor het zenden naar deze vlog met Jelle Jitse. Vond je het leuk filmpje, doe dan een toem omheen. En vind je het leuk en als je het leuk vond, dan abonneer je op dit kanaal en dan komen er nog meer filmpjes. Ja, wel doen hè? Ja. En jongen dus in Stienkeer. In Stienkeer. En volgende week gewoon in de voetbalkantine van Twiesel Heidink. Ja. VVT, wat is dat gewoon? Ja, VVT, 10 Noordburgum. Oh, VVT, Noordburgum. Altijd, Altijd feest. altijd. Nou, super jongen.